Nog geen vlinder gespot, maar hier is wel veel gebeurd voor die vlinder. Ja, en je voelt de warmte van de zon en we zitten hier midden in het bos. Als je goed kijkt, dan zie je daar een elzenbroekbos. We zien daar een grof dennenbos, vlak tegen elkaar, maar je ziet hier een enorme opening met allemaal niches. Die warmte, die plekken eigenlijk allemaal geschikt maken voor heel veel vlinders. Nou ja, de kleur is anders, maar ja, een soort rode loper is er wel uitgelegd dan toch? Ja, de rode loper voor de tellers. Wij hebben hier in het hele Weerterbos hebben wij telroutes liggen. Vrijwilligers tellen hier in de zomerdag de vlinders die we hier tegen willen komen. Denk met name aan spierdikkopje, bontdikkopje, die helaas dit jaar nog maar heel weinig is gezien. En we hebben hier ook heel veel kleine ijsvogelvlinders. Met nog heel veel andere soorten, maar dat zijn wel de hotspots. Ja. En deze routes die worden door de vrijwilligers gemaaid. Om fatsoenlijk te kunnen tellen, om fatsoenlijk te kunnen lopen. We zien hier een heel apart stukje gras. Dat noemen wij hennengras. Dat is eigenlijk een waardplant. De soort, in dit geval spierdikkopje, heeft hennengras nodig om te kunnen overleven en om zijn eitjes op af te zetten. Vervolgens in het hele vroege voorjaar komen de eitjes uit, worden rupsjes. En dat worden volgend jaar in juni, juli worden dat weer de vlindertjes. Nou, laten we dat nou weten vanuit de tellingen, dat daar de soorten op zitten. En laten wij nu met de vrijwilligers daar ons beheer op doen. Dat is eigenlijk waarom we hier zo in het Weerterbos zoveel van dit soort vlinders kennen. Ja, Jos, ik zie een vlinder daar. Welke is dat? Dat is het pontzandoogje. Typische soort die wel gebonden is aan randen. Maar het is niet de soort waar wij het de hele tijd over hebben, het spiegeldikkopje. Dus het pontzandoogje is in dit geval ook helemaal blij met deze plek waar wij nu zijn. Dus wij beheren specifiek op heel veel soorten. Dus er wordt geteld en er wordt beheerd. Ja. Aan de andere kant profiteren daar heel veel andere soorten van mee. En dat doet het pontzandoogje ook. Hoeveel vlinders zijn er hier zo gemiddeld? Wij hebben hier tellingen waarvan wij weten, denk aan kleine ijsvogelvlinder, aan spiegeldikkopje van dit jaar. Praten we over de honderden tot duizenden vlinders. Ja. Spiegeldikkopje zit tussen de 500 en de 1000 stuks per jaar gemiddeld. Over het hele Weerterbos. Er wordt in de zomerdag goed geteld en we weten dan waar het goed gaat en waar het minder goed gaat. En het zorgt ervoor dat we in de winterdag met de vrijwilligers, want het is hier heel veel vrijwilligerwerk, daar dan ook het werk op uitvoeren. Je had het over honderden, duizenden vlinders. We hebben er eentje gezien. Waar zijn ze? We zitten in meer dan half augustus. Het spierdikkopje vliegtijd is bijvoorbeeld al helemaal over. Dat zit in begin juli. Dus je moet weten wanneer vlinders vliegen. En als je dat weet, kom je ook tellen op dat soort momenten. Ja. En ze zijn er wel, maar er zitten nu verscholen eitjes. Er waren die eitjes die gelegd zijn op die waardplanten. En die zitten dus nu overal in het hennengras fijn verscholen.